Dit handschrift stamt uit de 13e eeuw. Het is geschreven door de oudste Groninger die we persoonlijk kennen, Emo van Huizinge. In Oxford was hij de eerste student van het Europese vasteland. Terug in Frisia vestigde hij in 1213 een mannenklooster in Wierum. Als abt sloot hij het klooster aan bij de orde van de Premonstratenzers, zodat het bescherming van kerk en paus genoot. De monniken droegen een witte pij. Daarom ging de plaats Witte Wierum heten. Het klooster heeft zo'n 350 jaar bestaan. In 1561 is het opgeheven. Abt Emo noemde het Bloemhof en hij hield de gebeurtenissen in en om het klooster jaarlijks bij in een kroniek. Zijn tweede opvolger Menco ging hiermee door. Dankzij Emo en Menco kennen we zo de geschiedenis van dit klooster in de eerste eeuw van zijn bestaan. Het originele exemplaar van de kroniek is bewaard gebleven. Dit exemplaar. Sinds 1852 is het eigendom van de UB Groningen. Het bestaat uit 50 perkamenten bladen met elk 4 kolommen tekst, eigenhandig geschreven door Menco zelf. Hij heeft eerst Emo's tekst gekopieerd en daarna jarenlang zelf tekst toegevoegd. Het handschrift is hier beland via allerlei individuele bezitters. Rond 1600 was dat Ubbo Emmius, de eerste rector van de Groninger Universiteit. Hij maakte veel aantekeningen in dit boek en gebruikte het als bron voor zijn Geschiedenis van Frisia. De kroniek bevat gedachten, gevoelens en gebeurtenissen. Tot de verbeelding spreekt Emo's reis naar het verre Rome, waar hij bij de paus de kerk van Wierum voor zijn klooster opeiste. Ook bijzonder zijn Emo's persoonlijke notities. Hij blijkt een daadkrachtige man die voortdurend wordt gekweld door angst en twijfel. In de uitvoering en het beheer van zaken achtte Emo zichzelf onnozel en ontoereikend, schrijft hij bij het jaar 1215. Hij stelt zichzelf centraal, al gebruikt hij voor zichzelf de derde persoon. Steeds weer is zijn vraag: straft God mij voor mijn daden, bijvoorbeeld met een storm of overstroming? Emo's tekst is in feite een zoektocht naar zijn eigen ware ik. Menco legt de nadruk op feiten en gebeurtenissen, vooral buiten het klooster. De strijd tegen de natuur en de elementen komt voortdurend aan de orde. Verder doet hij verslag van sociale, economische en politieke verwikkelingen in heel Frisia. Maar ook het nieuws uit de rest van de wereld heeft zijn belangstelling. Al met al passeert een bonte stoet aan onderwerpen de revue. Dankzij deze kroniek van Witte Wierum zien wij het leven in de 13e eeuw door de persoonlijke bril van 2 ooggetuigen, de Groningers Emo en Menco.